De neetopvang in Warken bleef langer iepen. De vluchtelingen kennen nu ons de iepening van de opvang in het WTC in Ljouwert in de sporthal in Warken bleven. Dat heeft de gemeente Zuidwest-Friesland besletten. Bij de vluchtelingen wie onrust ontstien omdat er nog altijd net duidelijk wie werd ze nog hinnematten. Een van hen wie zelfs in hongerstaking gong. Ze wil zo gauw mogelijk geregistreerd worden als officiële vluchteling. We don't need food. Yeah, it's necessary, and we thanks for Holland government to give it us, but that's not all we need. We need to be legal refugees in this beautiful country. Ik de omstandigheden dat ze de oude weken in leven moesten, waren hier van een soort onrust. Our staying from whole sport to whole sport to whole sport from 17 days with too much children and too much women. That's caused more problems in our health, and that's maybe able when we started to be legal refugees. De oordeling van de onrust onder de vluchtelingen heeft het familie een peteerwest tussen de vluchtelingen en medewerkers van het COA en de immigratiedienst.